We zijn in Toscane en normaal krijgen ze rond dit tijdstip echt niet uit hun nest. Maar dit, dit wordt het klapstuk van de huwelijksreis. Wat gaan we doen mee? Een luchtballon. Een luchtballon. Vliegen we met jou in een luchtballon. Het was heel vroeg. 2:30 s'nachts. En dan even snel onder de douche. We gooien een stem nog, we hebben de slaap in de stem zitten. Geen make-up op, de haren maar op een knot. Geen make-up op, jij hebt make-up op hoor. Nou, ik heb alleen babycream snel opgedaan en een beetje een roesje. Maar normaal doe ik nog alles, ook die lijnen hier en alles wegwerken. Ja. Maar daar had ik nog allemaal geen tijd voor. Ergens. Ergens komt de lucht. Een grote ballon, hè. Zou het toch leuk zijn als er nou een foto van mij op staat? Reality queen. Oh. Gezellig met het gezin in een mandje. Niet een picknickmandje, maar een grote mand. Ja, wij zijn de croissants in het mandje. Ik ben benieuwd hoe ik er dadelijk in moet klimmen. Ja, handles. Maar heb jij goed gezien, jongen? Ik ben blij dat ik geen hakken aan heb. Het is wel iets van de bucketlist. We wilden in het Gooi, ging niet vanwege het weer. We wilden in Frankrijk, ging niet vanwege het weer. En nu zijn we in Italië, we zijn getrouwd en alles. We zijn voor de kerk geweest en we zijn gezegend en alles lukt. Nou ja, bijna alles lukt. Vandaag niet. Oh. De heer gerold. Ja, ik ben stijf. Hier, ja. Nou, waar zit je dan? Blijf zo maar zitten. Wacht, mijn voet zit. Oh, we vallen, hè? We vallen. Oh, ik vind het eng. Is one on this side. Nou, daar gaan we, jongen. Oh. Oh, dat staat hoog. Bah. Ik ben niet zo van de hoogtes, maar uiteindelijk had ik wel een beetje vertrouwen in die luchtballon. Dus ik dacht, ja, die stort niet zomaar neer, dus toen ging het. So I think today we're gonna go over the clouds. Oh, wat zegt hij? We gaan vandaag over de wolken. Over de wolken? Dus ja. We gaan er doorheen, dus ik kan ze aanraken. We gaan door de wolken. Oh, ik ben echt benieuwd hoe dat aanvoelt. Kijk daar, die zon. Ik heb altijd het vermoeden dat dat voelt als watta. Als je eraan komt. Ja, dat is gewoon lucht, jongen. Jongen? Kijk eens, we gaan door de wolken heen. Ik wou die wolk pakken als die naar ons komt. Ja, pak ze maar. Zie je dat gewoon mest is eigenlijk? Oh, dat is dat hoog. Ik durf niet meer te kijken, ik zie niks. Nou, wat mooi. Oh, als je de zon aanraakt. Dat doet pijn. Kijk eens waar zitten. Zonsopgang, even kleurtje pakken. Kijk eens, regenboog en het wolkje. Zie je dat? Waar? Die regenboog rondomheen. Oh ja. Ja, en op een gegeven moment zie ik gewoon een regenboog. Om de schaduw van de ballon heen, zag je dat eigenlijk? Ja, dus dat is voor mijn gevoel is dat echt van... Jan kijkt op ons neer en Jan geeft ons een zegen. We waren eigenlijk dat hij trots ook best, is. We waren eigenlijk best wel dichtbij Jan. Ja, ik ben nog nooit zo dichtbij, ja. In feite. Ja. Ja, en dan ben je eenmaal boven en dan zie je die wolken en dan zie je die zon. En dan denk je toch even terug. En 10 jaar terug, de eerste bruiloft. En wat we in de tussentijd allemaal mee hebben gemaakt en hoe ons leven veranderd is daardoor. Ja, wat zagen we eruit, hè? Kijk Louisa en Roan de Italiaanse bruiloft bij TLC.